Nou, ik heb u laten zien dat een onterecht dieet, dat ernstige gevolgen kan hebben. Ik heb u ook laten zien dat ons denken over voedselallergie enorm veranderd is. Hoe kunnen we nou achterkomen of een kind werkelijk allergisch is voor voedingsmiddelen? Blijkbaar lukt dat niet met zo'n allergietest in het bloed, hebben we bij Fleur gezien. In het tweede deel van mijn lezing ga ik u vertellen hoe we daar dan inmiddels wel achter kunnen komen. En het is hier onder die lampen heel warm, dus ik hoop dat u het niet erg vindt dat ik daar mijn jasje even bij uittrek. Is het goed te volgen? Ja? Tempo goed? Mooi. Oké. Nou, hoe gaan wij nou uitzoeken of iemand, zo'n kind als Fleur, als die nou met die vraag bij mij was gekomen, hoe zouden we dan proberen uit te zoeken of zo'n kind een voedselallergie heeft, ja of nee? Nou, het eerste wat wij toch altijd doen, is een bezoek aan het ziekenhuis. Dit is de hoofdingang van, althans de tijdelijke hoofdingang van het ziekenhuis. Van de locatie Sophia in ieder geval, waar we die prachtige nieuwbouw aan het bouwen zijn. Aan de achterkant bij de parkeergarage komt u zo het ziekenhuis binnen. Maar daar rechts, daar ziet u een uiterst belangrijke deur. Die is eigenlijk nog belangrijker dan die draaideur daar. Dat is namelijk de ingang van de Amalia kinderafdeling. En het onderzoek naar voedselallergie begint met een gesprek bij de dokter. En dan, ja, weet je, het moet allemaal snel tegenwoordig. Moet dat nou allemaal met dat praten? Is er niet een test? Nee, de allerbelangrijkste test voor voedselallergie is gewoon een gesprek tussen de dokter, het kind en de ouders. En daar kunnen we al ontzettend veel uithalen. Dat wou ik u kort uit de doeken doen. Een van de problemen bij voedselallergie is dat de verschijnselen heel verschillend kunnen zijn. Dit is een lijstje van mogelijke verschijnselen van voedselallergie. Dus een kind met een voedselallergie kan zich presenteren met elk van deze verschijnselen. Het vervelende is alleen dat als je daar nou eens goed naar kijkt, dan kun je elk kind wel verdenken van een voedselallergie. Want er is geen kind in Nederland die niet af en toe een verstopte neus heeft. Toch? En als baby zijn ze ook allemaal wel eens aan het huilen. En dat wordt dan vaak kolieken genoemd of krampjes. En dat is een van de dingen waaraan een voedselallergie gedacht kan worden. Er zijn in Nederland ongeveer 10% van alle Nederlandse kinderen heeft met enige regelmaat last van benauwdheid en piepen, astma. En ook dat kan theoretisch een uiting zijn van voedselallergie. En dat schetst het probleem. Al deze verschijnselen kunnen dus een uiting zijn van voedselallergie, maar elk van deze verschijnselen is hartstikke aspecifiek. De meeste kinderen die een verstopte neus hebben, hebben echt geen voedselallergie. De meeste kinderen die benauwdheid en piepen hebben, hebben geen voedselallergie. Dus dat maakt het lastig. Je kunt dus niet zeggen, lijstje met klachten, heeft uw kind dat? Voedselallergie. Zo werkt het niet. Er is één uitzondering, die staat daar onderaan. Dat is de anafylaxie. Dat is de meest heftige vorm van een allergie die we kennen. Dat begint vaak met huiduitslag en daarna ontstaat ernstige benauwdheid of shock. En dat is bijna altijd onmiddellijk na het eten. Dus kinderen die doodziek worden van een pindakruimel, dat gaat over deze verschijnselen, over anafylaxie. Dat komt voor, maar dat is hartstikke zeldzaam. Ik werk nu 14 jaar hier in Zwolle. Ik zie wekelijks zo'n 6 kinderen met de verdenking op voedselallergie. Ik heb in mijn 14 jaar in Zwolle, ik heb het vanmiddag nog even nagekeken, in totaal 18 kinderen verzameld met een anafylaxie voor een voedingsmiddel. Dus dat is hartstikke zeldzaam. Maar het komt voor en ze zijn heel erg belangrijk om eruit te vissen. Maar de meeste kinderen die bij de dokter komen, hebben dus geen voedselallergie met dit soort klachten. Hoe komen we daar dan wel achter? Nou, de vragen die ik dan kan stellen, of mijn collega's, die gaan in eerste instantie over, klopt het voedingsmiddel? Er komen wel eens mensen bij mij en die zeggen, mijn kind krijgt huiduitslag als hij bronwater van de Aldi drinkt, maar niet als hij Spa Blauw drinkt. Hoe kan dat? En dan zeg ik heb geen idee, maar het is geen voedselallergie. Want niemand is allergisch voor water. Echt niet. Niemand. Gelukkig maar.
Allergie voor suiker wordt veel over gesproken als mogelijk in relatie tot gedragsproblemen. Medisch-wetenschappelijk is daar geen bewijs voor. Wat is de top 5 aan allergene voedingsmiddelen? Koemelk, bij baby's vooral. Kippenei, bij iets oudere baby's. En dan bij oudere kinderen komen daar pinda, noten en vis en schelpdieren. Dat is de top 5. 90% van alle kinderen met een voedselallergie heeft een van deze 5. En dan ook vaak maar 1 van deze 5. Met andere woorden, als een baby komt met het verhaal dat hij allergisch is voor paprika, dan kan dat wel, maar het is niet heel waarschijnlijk. En de kans is dan dus groter dat de klachten van het kind niet berusten op een voedselallergie, maar op iets anders. En dan is het mijn taak om uit te zoeken wat dat dan wel is. Tweede principe is dat verschijnselen van voedselallergie identiek zijn. Bij een kind met een voedselallergie heeft bij elke blootstelling aan datgene waar die niet tegen kan, identieke verschijnselen, net als een identieke tweeling. Het verschilt wel een klein beetje, maar im Großen und Ganzen is het hetzelfde. Bovendien is het zo dat als het kind het voedingsmiddel niet krijgt, heeft hij geen klachten. He, dus een kind met koemelkallergie, die bultjes krijgt en braakt van de koemelk, die verschijnselen zijn weg als hij geen koemelk krijgt. En die keren elke keer weer terug als hij wel koemelk krijgt. En elke keer hetzelfde. Vroeger werd wel gedacht dat die verschijnselen steeds erger zouden worden en dat elke volgende blootstelling heftiger zou zijn. De allergie bouwt op, zei je dan. Tegenwoordig weten we dat dat niet zo is. Dus klachten zijn identiek. En daar maak ik gebruik van in de spreekkamer. Als mensen mij vertellen dat hun kind bij blootstelling aan kippenei de ene keer bultjes krijgt, de volgende keer moet spugen en de derde keer diarree krijgt, dan moet ik op zoek naar 3 verschillende oorzaken. En die zit meestal niet in de voeding. Want dan ligt het niet aan het kippenei. Want de verschijnselen bij een kippenei-allergie zijn bij elke blootstelling identiek. Een derde principe is de tijdsrelatie. Er zijn verschijnselen van allergie die alleen maar razendsnel optreden na inname van het voedingsmiddel. Ik noemde u daar straks al de anafylaxie, die meest heftige reactie. Die is altijd snel, meestal binnen enkele seconden, nooit langer dan een uur na inname. Hetzelfde geldt voor deze verschijnselen. Mag het licht een beetje gedimd in de zaal? Eventjes. Of op het podium? Is er iemand bij de knoppen? Ja. Kunt u zien wat dit kind heeft? Die heeft van die bultjes die je ook krijgt als je in de brandnetels zit. Galbulten noemen we dat. Urticaria. Ook dat is een snelle allergische reactie. Ik heb wel eens mensen op het spreekuur gehad die mij vertelden, mijn kind krijgt dit als hij gisteren dit of dat gegeten heeft. Nou, dan weet ik zeker dat dat niks met die voeding te maken heeft en moet ik op zoek naar een andere oorzaak voor galbulten. En dat kan. De meest voorkomende oorzaken voor galbulten is dat wij niet weten wat de oorzaak is. Wij noemen dat dan idiopathisch. Dat is een mooi chic woord voor wij weten het niet. Maar dat is de meest voorkomende oorzaak voor terugkerende galbulten bij kinderen. Niet een allergie, maar idiopathisch. En dat haal je dus gewoon uit het gesprek met de dokter. En dan is er nog één principe en dat is het principe van de drempeldosis. Heel vaak is het zo dat baby's met een koemelkallergie geen verschijnselen hebben zolang ze aan de borst bij moeder drinken. Terwijl moeder gewoon koemelk gebruikt. En we weten uit onderzoek dat er kleine beetjes koemelkeiwit in moedermelk zitten. Vaak krijgen baby's met een koemelkallergie pas verschijnselen als ze voor het eerst een flesje kunstvoeding krijgen. En dat heeft te maken met de drempeldosis. In moedermelk zit zo weinig koemelkeiwit dat dat niet genoeg is om een reactie uit te lokken. Pas als de dosis over een bepaalde drempel komt, ontstaan de klachten. Net als bij deze auto. Pas als je over een bepaalde drempel gaat, ontstaan de klachten. Dat is mooi, hè? Dat is in San Francisco.
Bent u daar wel eens geweest? Met die mooie straat? Nou, moet je dus niet met zo'n auto rijden. En ook daarvan kunnen wij gebruik maken. Een kind wat verschijnselen krijgt bij een bepaalde drempeldosis, maar niet daaronder, hoeft dus ook al in een dieet sporen van het voedingsmiddel niet te mijden. Die hoeven dus niet op al die etiketten te kijken van dit voedingsmiddel kan sporen dit of dat bevatten. Dat is dus hartstikke belangrijk. Nou, dat zijn zo de dingen waar wij gebruik van kunnen maken in het gesprek met ouders om een beeld te krijgen. Kunnen deze klachten nou veroorzaakt worden door voedselallergie, ja of nee? Soms is het helemaal duidelijk. Bij Fleur was het eigenlijk na het gesprek al duidelijk, dit is geen voedselallergie. En dan is verder onderzoek ook niet nodig. Soms komen we er in het gesprek alleen niet uit en is verder onderzoek nodig.